Op de katoenvelden van de Mississippi Delta ontstond de blues. Onlosmakelijk verbonden met het zware leven dat vooral de Afro-Amerikaanse bevolking ondervond. Dit zijn dus huisjes van sharecroppers, ofwel delers van oogst. Het zit eigenlijk zo, na de slavernij bleven voormalige slaven soms op de plantage werken, kregen een eigen stukje grond, maar daarvoor in de plaats moesten ze wel een deel van de oogst teruggeven aan de eigenaar. Tja, dan bleven ze natuurlijk een beetje arm en afhankelijk. Dus hoe vrij ze waren, betwijfel ik. Maar ja, dat is ook de reden waarom hier dan eigenlijk zoveel blues vandaan komt. Dat is wel weer mooi.